Waarom doe je dat? Ik wil graag die meneer opnemen. Nou, kijk, wat wij in het algemeen doen, is als we deze meneer opnemen, dat we dan van tevoren vragen of het goed is dat u... Ik heb toestemming gevraagd aan de organisatie of we hier mogen filmen. Van welk programma vertegenwoordigt u? Wij maken een documentaire over de oorsprong van het Sinterklaasfeest. En wie zijn wij? Roy Dames en ik. Documentairemaker. Wij zijn documentairemakers. Ik heb daar geen... Oh ja, natuurlijk jij bent. Maar we hebben vooraf toestemming gevraagd aan de organisatie. Mag dat ook even? Ja, maar de organisatie heeft kennelijk geen toestemming gevraagd aan... Ja, maar dat weten wij. Ja, maar ik denk niet dat we met hem moeilijk moeten doen, vind je niet? Want ik denk dat... kijk, de vorige meneer was een beetje vreemde meneer. Ja, de oorlogen. En nu... Het wordt trouwens live gestreamd, hoor. Ja, maar thuis kunnen blijven. Ik had het thuis kunnen blijven. Ik dank u allemaal hartelijk, maar wij vertrekken nu. Ik wil hier niets meer mee te maken hebben, echt niet. Ze gaan hier voor mijn camera staan. Het is een vrij land, en mag gaan waar ik wil. Wat? Het is een vrij land. Ik echt gewoon stijloos. Ik ben in het huis van de heer. We vertrekken. Ja, we gaan weg. Oké. Okay. Jullie staan niets mee te maken hebben. Als een kinderfeest, maar het is een feest in de kern wat in de huiselijke kring wordt gevierd. Alles wat daar omheen zit, aan intochten enzovoort, dat is